Lindenvallei is een beekdal onder Wolvergeer en in het verleden is hier een grote turf woon. En wat achterbleef in de petgaten. En de petgaten die zijn zo langzamerhand alweer verland. Net al jaar, maar een soort wel. En op een protte van die petgaten de herste Rijdlaan. Dat elke keer nou een keer meegend wordt. En op protte oorplekken zoals dat de bos krijgt, moerasbos. Is hier de otter sprintje? Hè? Omdat je in het gebied woont, ja, het is eigenlijk gewoon een groot deel van je leven worden. En ik kom maar naar buiten te zien of ja, ik ben aan het werk, maar ja, het is ook mijn vrije tijd, dus het gaat dubbel op. Dus ja, het is een beetje, ja, succes. Dus het is mooi mijn naam. Het is een schitterend gebied, net alleen qua vogels, maar ook qua insecten en onder andere vlinders en libellen. Daar is dit een prachtig gebied voor. En laat dat nou krijg een van mijn hobby's werden. Zo, dus de blauwsteen is natuurlijk een prachtig voeltje en in wezen is dat ja, een vrij zeldzaam beestje. Dus daar doen we het angst voor. En die koppen die zwaaien het eigenlijk angst voor dat ze hun bescherming wat krijgen. Dus ik vind het helemaal niet slim dat op mijn auto van die flatten de koppen zitten. Want dan kunnen ze tegen hun territoria verdedigen. Dus er komt ook gauw eens een waskrobber of wat dan ik. En dan kunnen ze maar hun handen erachteraan. Dus ik kan denken dat dit wel goed komt. Waarom dat ik er in de werk alleen maar triest van. Dus misschien ook wel in deze wereld wijn, ik weet het net. Xavier is gelukkig nog net.